Waar had Jet iets net dingen? Lekker blobberje in de Wetterplassen. Ik wil van u binnen dat op lettere leeftijd wat verleerd. En om daar omting van te vregen organiseert Steeds Bosbeheer nou het NK Wetterplassen stampen. Van 1 tot 8 december kunnen filmpjes met de beste stampers ingestuurd worden. Waarom doe je hem dit? Ja, wij vinden dit eigenlijk gewoon leuk. We willen mensen bij de natuur betrekken. En het plassenstampen is een van de manieren om heel ongedwongen met de natuur bezig te zijn. Iedereen maakt wandelingen, ook in coronatijd. Je neemt je kinderen mee of je neemt je partner mee. Of je neemt je collega's mee, dat kan natuurlijk ook. En de mogelijkheid is er altijd. De acties verliezen hier opzet door de verneemde boswachter Tim. De eerste insturing van dit hier binnen al binnen. En er zit een soort moois bij. Het leuke is van deze actie dat je met heel weinig kun je eigenlijk heel veel doen. Het gaat puur om die creativiteit. En of je nou een groene broek aan hebt, zoals ik, of een rode broek of een paarse broek. Maar ik kan me voorstellen dat de kleding in combinatie met alles wat je doet met dat plassenstampen, dat dat ook natuurlijk creatieve ideeën kan geven. Zwembroek mooi dus ik? Nou kijk, daar zeg je me wat. Ja, daar had ik nog niet eens aan gedacht. Maar een zwembroek, ja, dat lijkt me een fantastisch idee. Elke die een kind is meidwaan, zelfs verslagjouwers zonder stimptalent.